Yo, what's up YouTube? Van harte welkom op mijn kanaal. Dit is aflevering 31 van Horizon Forbidden West en we staan samen met Alpha. Wat een leuke naam, hè? Ze hebben al een beta ontmoet en zij heet Alpha. Het is een meisje van een clan. De Quen clan. We hebben haar nog nooit eerder gezien. We hebben haar clan nog nooit eerder gezien. Maar opeens sluit ze zich aan bij onze reis. Terwijl wij op zoek zijn naar de zaadjes uit het verleden. We moeten een ingang zien te vinden naar het teststation Ivy. En daar gaan wij hopelijk vinden wat wij zoeken. En dan gaat zij hopelijk vinden wat zij zoekt. Aflevering 31 dus. We gaan snel verder met het verhaal. Als je zin hebt in de episode, laat die like achter. Vergeet niet te abonneren. Zet je belletje aan, zodat je niks mist. En wil je mijn kanaal extra supporten, dan kan dat met een lidmaatschap. Je krijgt unieke voordelen. Je krijgt een badge bij je naam. En je steunt mijn kanaal enorm. Mooi muziekje op de achtergrond. Ik zag hier nog wat voorraden liggen. Dus die nemen we mee. Voorraadkluis zit helemaal vol ook. Oh jee, we moeten gaan zwemmen. Nou Alpha, ik hoop dat je je badpak mee hebt. Want zij kan niet onder water zwemmen. Of in ieder geval niet lang. En wij hebben zo'n uniek ding. That complex should be test station Ivy. Well, let's hope it holds the answers we seek. Bizar, hè? Dit is dus gewoon dat stuk natuur. Even kijken, kun je dat zien? Maar je kan het niet goed zien, we zijn een beetje onder de grond. Het leek mij dat dit het was. Zo in zo'n ronde cirkel. Oh, kijk, we staan hier volgens mij. Ja, oké. Kijk, we staan dus nu in dit testlab. Alleen het hele dak is kapot, dat is het. Er zat gewoon altijd een koepel overheen en die is helemaal weg. Een soort laboratorium waar ze allerlei tests deden op flora en fauna. Alleen het hele dak is eraf, daarom ziet het er zo apart uit. Dus je hebt er hier ook nog eentje met water. Dat is ook zo'n koepel. Daar gaan we dan later wel heen. Laten we eerst kijken wat we hier moeten doen. En of er beesten zijn ook. Of er machines zijn, want volgens mij wel hoor. Ja, kan niet anders. It's so still. Yeah. Keep your guard up. Ik zie ook allemaal dingen liggen. Waarmee we dus andere machines kunnen slopen. Hier, dat bedoel ik. Oh shit, er is hij. Wat is dit dan? Een Dreadwing? We're gonna have to take it out to get into the test station. What the hell? Wat is een Dreadwing nou weer? Yes. Oh shit. Als we proberen elk onderdeel te markeren. Oké, maar waar is hij weak tegen? Zwak tegen vuur, oké. Het is een soort vleermuis of zo? Holy shit. Oh shit, we hebben niet genoeg punten voor dat. Oké, top. Wow. Nou, dat vind ik niet leuk. Kijk, we hebben bijna die extra schotkracht. Oh, weg, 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 weg. Ik zet hier wel even een val neer. Ignorant and envious cannot conquer.
134. We gaan nog een keer met lijm doen. Lijm vond hij echt niet chill. Dat snap ik ook wel. Kijk, zie je, hij stort ook meteen neer. Oh shit. Een beetje zonde dit. Oh. Maar die super sterke val, die is afgegaan voor helemaal niks. Want hij vloog daar met de lucht in. Maar hij kon niet tegen vuur, hè? Oh, bijna. Goed zo, stop maar neer, jongetje. Kijk hoe kut hij dat vuur vindt. Zo, weg, weg, weg. That was amazing. Ja, dat was zeker Terrifying, amazing. but amazing. Dankjewel. Ik ben ook gewoon amazing. We should be able to get into Test Station Ivy now. Alright, de Dreadwing. Wat heeft het bij zich? Metalen bloem. En onderdeelbreuk 25%. One of the metal flowers. Is that how they've been distributed? Airdropped from these machines? Hoe heette dit? Dreadwing. Dat was ook een totaal nieuwe machine. There might be more machines. Wacht, kan ik dit er nog steeds afschieten? En dan wordt het een wapen. Een Dreadwing. Een bommenschieter. Ja, precies. Oké. Ja, het zijn flinke bommen. Dat we dit hebben overleefd is echt heel mooi. Goed kijken of we geen bepaalde onderdelen van hem af hebben geschoten. Ik zag die vuurbellowback zakken, die zag ik al liggen. Toen dacht ik, er moet hier nu een machine gaan komen.
moet wel. Want je kan die zakken gewoon laten ontploffen en dan helpt het je ontzettend in battle. There has to be some data here on the adamantine wraith we can use. I trust your focus will see what mine cannot. Ja, dit is ook de reden dat ik Oh, de vorige aflevering heb afgesloten. Omdat ik zag dat het gewoon nog best wel lang doorging. the fourth test station. Willow. It looks like it's underwater. Huh. That might be worth a look sometime. Hoorde je wat ze zei? I must have faith. De fourth test station, Willow. Het ziet ernaar uit dat het onder water is. Dat moet deze zijn. Moet wel. Want we hebben nu deze. Ivy hebben we verkend. Sick hoor. This console's still operational. Deze console werkt nog, zegt ze. Haalt er een PlayStation 1 bij. Another log. We're done in every way. The wreaths work, and Cobble came through on a way to destroy them. Downloading a coded key into the deployment shell triggers an enzyme that causes the wreaths to eat themselves from within. But it's too late. The latest projections from U.S. Robot Command have swarm reproduction, outpacing our ability to drop the shells by 375%. Not even close. I guess we deserve this. I deserve it for what I made here. This will be my last log before evacuation. Ja, je krijgt een inkijkje op hoe het fout is gegaan, hè? So all their efforts were in vain. They ran out of time. At least we have the software module they created. It should get rid of the vines produced by the metal flowers. I need a workbench to load the module onto my spear. There's one back at our camp. The map showed a path leading back there past the next room. Perfecto. We hebben dus nu de plantensnijder, de blauwdruk vrijgespeeld. Dus je moet hem wel nog creëren bij een werkbank. En dat is dan dus het laatste gereedschapstool. Dat is zo perfect. Dan kunnen we eindelijk al die metal flowers die we tegenkomen, kunnen we slopen. En we kunnen ook gebieden waar we natuurlijk al geweest zijn, waar we destijds vastliepen, dan nu eindelijk backtracken en zeggen van, oh, eindelijk. Eindelijk kunnen we de metalen bloemen oppakken. En ik dacht altijd oppakken. Ik dacht dat ze mooi waren, dat ze interessant waren, maar ze moeten dus gesloopt worden. Looks like it's been flooded for a while. Ja, kijk. In here. Zie? We'll have to climb up. Dit is die overspoelde testlab. En dus al dat water in. Dus van bovenaf lijkt het op een krater, maar... We can use the line to get down. Right. Easy. Ja, zij is niet echt een vechter, dus ik snap haar paniek wel. There. The workbench you need. We kunnen 1 wapen upgraden, maar dat is nou net het wapen dat we niet gebruiken. Chill. Kleine machinekern. Nou, laten we maar gewoon upgraden. Rollerback hamerstaart. Is dat het waard? Nee, hè? Nee, ik laat het lekker voor wat het is. Eindelijk, jongens. De plantensnijder. Deze codemodule kan op een speer worden gebruikt om de stengels van een metalen bloem te verwijderen.
better make haste. Now what? Now, we get to that data core. As I was Yep. saying, I still can't believe you took on all these soldiers by yourself. But we better make haste. After we encountered barbarians, our lieutenant called for soldiers. They could be here any time. Right. Oh, ben benieuwd. Zouden we ook weer tegen een van de eindbaas beest moeten vechten? Of misschien nog de Varzinits? Hope this new module works. De Varzinits die gaan mengen. Vernietig de takken van de Metal Flower. Kunnen we dat bij deze doen? Nope. Kunnen we dat bij deze doen? Cool made. Let's see if the software works. Vines. They're falling apart. Door's clear now. Precies zo. Als ze openstaan. De Metal Flowers. Dat is hoe ze zeg maar in Amsterdam stonden, in Utrecht Time to bring stonden. Demeter home. Demeter, it's time to go home. To Gaia. The seed of life. Yes. Elizabeth Sobek. Alpha Prime. Master override activated. Restoring Demeter's subordinate function to original code. Die Alpha heeft geen idee. De focus is kapot. Kijk. What did you do? I've never seen my focus glitch like that. I found a special type of data. It's something you can't read. But it kept a tight grip on the data core. But now you should have access to the central server. All of it. Should give you something to bring home. You were right. Hundreds of archives. Almost all of it relating to agriculture. It would take us years to get through all of this. But we don't have that kind of time. What you said before about... Alba! Hold your fire! By the word of the ancestors, you must stop. Come. Look at who you fired on. That barbarian killed our soldiers! Only those who fired blindly. She is no barbarian. She gave me the data we need. Come, look at her. Can't you see? Elizabeth Sobek stands before you. An ancestor reborn. Diviner! We should bring the ancestor back. It is we who follow their word, Commander, not the other way around. My apologies, Dr. Sobek. Our people's faith is strong, but there are those who are not as familiar with the legacy as they should be. You heard the diviner. The data has been found. You two, with me. The rest of you, meet us back at the beach for return to landfall. I can't talk long. They will have many questions. So do I. Your people know a lot about the past. And about Sobek, I guess, but they're... Please, I must know. What you said before about working towards the same goal, how long will it take? I don't know. A few months? Then you are my family's best hope. Let nothing get in your way. You have opened my eyes to many things, and for that, I thank you. But now you must go. Will I see you again? Soon we return to Legacy's landfall. It might be dangerous for you to go there. Tell me how to reach it, just in case. We made landfall on the northeast edge of the sunken city.
The currents around the archipelago are vicious, and the only approach is from the south. And it is guarded. Only attempt to go there if you must. Diviner! What's the delay? Please, go. If you attempt to stay here any longer, they may want to take you with us, and that won't go well for anyone. Uiteindelijk was ze zo aardig. I need to get Demeter back to Gaia anyway. But I might want to explore the area before I make the trek back to base. And now I can use the vine cutter on those other metal flowers I found earlier. Ja, eindelijk. Maar ze heeft het over exploren. Wat? Het enige wat ik me kan bedenken is... Kan ik daar komen? Het andere testlab. Maar dan ondergelopen. Dit ziet eruit alsof ik dit echt niet kan bereiken. Dus dit was 1 van de rondingen. En dan heb je hierboven dus ook nog eentje, ja. Misschien toch vanaf binnenuit naar rechts. Dat is misschien het enige wat ik me kan bedenken. En dat kunnen we proberen. Nou, je kan hier alleen nog maar omhoog. Nou ja, dan moeten we het gewoon terug gaan brengen naar Gaia. Wel zonde trouwens. Ik had het best graag willen verkennen, maar ja, het is niet anders. This should help. Kijk, ik wil echt wel best wel graag met alle bondgenoten praten om te kijken hoe het met ze gaat en of ze updates zijn. Ik denk dat ik eerst even bij Gaia ga inleveren. Want zij zal ons op een nieuw avontuur sturen. En zodoende denk ik wel dat het slim is om dit eerst te doen. Aloy. I see you have recovered Demeter. En die is uiteraard ook groen. Volgens mij hebben we geel, blauw en groen verzameld. With the acquisition of Ether, Poseidon, and Demeter, my heuristic processing density has expanded greatly. I should now be able to absorb Hephaestus, and fortunately, we have made progress on a plan to capture it. With Varl's encouragement, Beta analyzed all available information on Hephaestus. Its expansion has been rampant. It is too large to be beamcast, and the kernel you have been using could never hold it. Therefore, it must be contained in a location with a direct physical connection to me. A place with 2 data cores. 2 cores? Where would we find a place like that? Gemini. An abandoned cauldron in the desert west of here. Aha, daar hebben we gestaan. Disrupted the original construction. 2 data cores were built as a result. I know that place. It's near the Desert Clan's capital. Juist. I'll have to bring you there by hand. I have devised a blueprint for a suitable, albeit unwieldy, transport rig. It will require 2 people to carry it to Gemini. I can help. Once I am installed on the first core, I will call down Hephaestus on the other, trapping it. I will then initiate the merge. However, in order to construct the rig, I will need considerable help. Can you build it? I suppose I could, but it's not gonna work. The Zeniths will find you.
Minerva won't be able to conceal your location. That is correct. Absorbing Hephaestus will create a significant power surge, easily detected by anyone capable of noticing. But what if there were multiple power surges? To fake out the zeniths? If Erend, Zoe, and Katalo spread out to the other cauldrons and create their own surges, would those conceal the one at Gemini? Analyzing. Such a tactic might be effective. With Beta's help, we should be able to build a set of handheld pulse generators. I told you it's not gonna work. I did a test. Hephaestus has written Alpha Clearance out of its access module. You'll never be able to capture it. Then we need a higher level of clearance. There is no higher... Ted Pharaoh's mega clearance. The one he used to purge the Apollo database and kill the Alphas. But to get it, you would have to find Thebes. The private bunker he retreated to when the world ended, and nobody knows where that is, not even the Zeniths. Their only intel was that it was somewhere in San Francisco. That might be all I need. Alva, the Quen diviner I met, said her people had set up a base at landfall. They were searching for data in San Francisco from there. She might be able to help. So I guess I'm headed all the way west. While I'm gone, will you be able to build the rig and the pulse generators? I'll try. I'll make sure she has what she needs. Alva said the Quen have a ferry on the coast that they use to get to the ruins of San Francisco. That's where I need to go. Ja, de extra missie van de... Aloy, I have managed to unlock an additional room near the servers. Understood. Level 35 bereikt trouwens. Pharaoh's Tomb is zeg maar de volgende hoofdmissie. De Alpha moeten vinden en dit allemaal moet gaan uitleggen. Het is in San Francisco. Dat is echt de Far West, zeg maar. Maar die landgodenmissie... Volgens mij is dat... Even kijken... Het tweede vers. Die kan nu eindelijk doorgaan. En de landgoden zijn echt prachtige beesten. Die maken ook letterlijk gewoon het land schoon als ze werken. Ze zijn nu ziek. Dus nu functioneren ze niet. Maar als ze wel functioneren, dan reinigen ze de natuur. En het zijn super mooie beesten. Dus eigenlijk ook dat snel doen. Hey Gaia. Me again. Welcome back, Aloy. Where shall we resume? So now that you have Ether, Demeter, and Poseidon, how's the biosphere looking? In the local region, conditions have improved. Superstorms have subsided. Water sources have been purified, and soil conditions remediated. These improvements will stave off environmental collapse for a few additional months. Well, with luck, soon you'll have Hephaestus. Then you'll be able to fix the biosphere for good, right? Correct. I will be able to design and produce robotic agents to permanently reverse the environmental damage that has accumulated. Wat vet. Ik ben daar heel benieuwd naar. How's Erend handling things? He is becoming increasingly accustomed to use of the focus. After an initial incident. What did he do? He unfortunately crushed his first focus as he attempted to affix it to his temple. Amongst a number of Oseram curses, I believe he also blamed the focus for being dainty. He has given repeated assurances that it will not happen again. Well, good thing we have a lot of extras, I guess. Beta's convinced we won't be able to capture Hephaestus. With that attitude, do you really think she'll be able to build the rig and pulse generators? It may take some coaxing, but with some assistance I am confident she will. I don't get her, Gaia. She's so quick to assume we'll fail. She's nothing like what I thought she'd be. Yeah. I guess it'll be best if she stays here when we go to Gemini. So there's a few people here now, and they're learning. All about you, the ancient world. Almost like what was supposed to happen before Apollo was purged.
Yes. While the loss of the Apollo database was catastrophic, there is still much that can be gleaned from the data you have uncovered. For instance, Varl has been reviewing the last recorded entries from those who perished during the Pharaoh Plague. Hearing their hopes and fears made him quite somber. Anything I should be worried about? I do not believe so. I have elected not to intervene, to allow him to process this on his own terms. There's something I've been wondering. How could Ted Faro create a clearance level higher than Alpha? Elizabeth made sure he wouldn't interfere with the project. It is plausible he tasked his own engineers with creating a back door to the Zero Dawn system, without Elizabeth's knowledge. My predecessor did not even know of its existence until he activated it to purge the Apollo database. It is, in effect, a blind spot. One that will allow us to subdue Hephaestus. Juist. Unfortunately, thanks to Beta's information, we know where Omega clearance may be procured. Juist. Right. Somewhere in San Francisco. En dan begint het dus toch nog hoopvol te klinken. I'll be off. Farewell, for now. Juist. Ze begint het al met al toch nog hoopvol te klinken. Wat goed. Er is zelfs een nieuwe uitroepteken, joh. En met hem te maken, denk ik. Hoe is het met Errant? Nou, alles. Let's just say here about you going west. Turns out we need one last thing before we can grab Hephaestus. Because it would have been too easy otherwise. You still sifting through loads of data? Yeah, it's interesting. There's lots of words. I thought maybe I could try finding things with more, pictures in it. Not much luck there, but I did find out about these holofilms. Like images put together to tell a story. They were made to look like they were the real thing. The Oseram-like shows. I bet they pay a lot of shards for those hollows. Oh, hij ziet er gewoon meteen marketing in. It seems like you're getting a hang of this data thing. Yeah, it's been helpful. When I could make sense of anything. I did find the old ones enjoyed a good brew like the rest of us. Only they let machines serve the stuff in bars. They even let the damn things cut you off before you saw the underside of a table. And that's half the fun. You won't see me letting a robot serve me a pitcher anytime soon. How are things going around here? Hey, you tell me. Varl's new girlfriend tried to kill me earlier. What did you do? I made one joke about how they, eat grass a lot. How does anyone fight with nothing but tree leaves in their stomach anyway? From the looks of it, the Utaru. Yeah, well, I wasn't expecting her to be that fast. Just try not to get hurt. Oh man, dit is zo grappig. Die weerspiegeling van de daadwerkelijke maatschappij met een mening over vegetariërs en zo. Do I smell ale? I brought some over from Chain Scrape. With everything that's been going on, I thought we could all use a drink. Besides, there is nothing that brings people together like a good brew. That's what my sister always said, anyways. And you're more than welcome to have some. Maybe another time. Oh, Aloy is er zo een. It sounds like you're getting used to that focus. Well, I can hit machines in their weak points. I guess that's something. I wish all the other data was as easy to deal with. To be honest, it's hard to understand half of what's on there. And then the other half reminds me, this isn't a fight you can win by just waving a hammer. Which is kind of what I do. But hey, that just means I gotta study harder. Make myself useful. Just give it time. Juist. Wel vet dit. I need to get going. I think I know the answer, but are you sure you don't need any help?
Gaia mentioned this other tribe you found, the Quen. They sound like a nasty bunch. I can handle them. In the meantime, Varl will help you get ready for what comes next. Take care of yourself, Aloy. Erend is de liefste, chillste guy. Hij heeft ook gewoon bier meegebracht. Aloy, I hear you're going further west past the Tenakth clanlands. Do you know anything about the area? Only hearsay. The Utaru tell stories of an island that lies beyond the western coast. They call it the Isle of Spires. It is said the Old Ones built towers there that touch the sky, so they could live far away from the earth that bore them. As if they didn't want to be reminded that they'd one day return to it. Sounds like something Ted Faro would do. You've been getting to know Erend, I assume? Of course. Any friend of Varl's is a friend of mine. In this case, a very loud friend. How much have you read on Ted Faro? Enough to wonder how a man who worked so hard to heal the world once could let greed and pride condemn it so easily. For one spirit to diminish in such a way, I'm not sure if I should hate him or pity him. Ja, Ted Faro was met er eentje. Any progress with your plan for the land gods? Is the reboot code ready? It is. But there is difficult work ahead. Gaia warned me that because the land gods are linked together in a network, the code must be delivered to all of them. Most are in plainsong, but in recent years, 3 of them wandered off. So, T, and Do. We have to find them? No, we know where they are, but they're hard to reach. So, wandered into a lake and sank. Do ventured into a dangerous canyon, and T broke down amidst a herd of machines. Okay, tell you what. You go to Plainsong, handle all the land gods there. I'll take care of So, T, and Do. I'll need their locations, plus the reboot code. I'm sending the data to you now. My people made shrines near where each land god faltered. When you see them, you'll know you're close. And once again, thanks for your help. We're not gonna let your people starve, Zo. I promise. Nogmaals, die landgoden die repareren de natuur. Hopefully I can bring back what we need to capture Festus. After that, I'm gonna need everyone's help. We'll be ready. Ze repareren de natuur, de gewassen, etc. En dat is ook hoe ze de mensen in leven houden. Dus dat is super cool. We hebben dus allemaal nieuwe locaties nu, denk ik. Was ook inderdaad een nieuwe sidequest van hem, zowaar. Dus ik ben heel benieuwd wat hij van me wil, want hij staat al heel lang hier. Got a minute? As many as you need. I have to travel beyond the western coast. To the ruins, shrouded in fog. Yes, and I'm looking for a tribe, the Quen. I encountered them once before. They said they came from across the Great Ocean. I was hoping that Tenakth knew more about them. There were rumors of trespassers in the area, but we thought they were just bandits. Hikaru sent out a patrol or two, but I don't recall them reporting back. We've had more pressing concerns, as you know. I'm sorry. That's all I can tell you. It's okay. I guess I'll find out soon enough. There is something I've been meaning to discuss with you. It's personal. If you have a moment to spare. Uiteraard, uiteraard. You said there was something you wanted to talk about? I've been speaking with Gaia. She mentioned that the Zeniths bind metal with flesh to make themselves stronger. I was wondering if you'd help me do the same. You want to make yourself a new arm? Yes. Gaia insists she can help me build such a thing if I can get the necessary data and materials. She believes these things lie in the place where Beta hid from the Zeniths. Their ancient research lab. I am not as familiar with old world machinery as you are. I
could use your assistance. It might be dangerous. The Zeniths probably still keep an eye on that place. We were lucky to get out of there alive the first time. I see. It sounds like this is worth the risk. By the 10, we shall see it through. Dat zou zo cool zijn voor hem. Het zou zo vet zijn voor hem. En we hebben ook meer aan hem als hij 2 armen heeft. Want hij is een fucking goede vechter. You said you were training with the Focus? That's right. I've been watching holograms of your first fight with the Zenith Spectres. They are faster and more agile than any machines I've faced before. How many do the Zeniths have? I'm not sure. Probably a lot. I would not wish to face them en masse. I'm with you there. Have you had a chance to speak with Varl? Briefly. He fought well against Regalla's troops at Barren Light. Are all Nora as skilled as the two of you? I'm not exactly one of them. But anyway, the Nora can hold their own. They managed to push the Karja from their lands. I thought my tribe was the only one to have done that. Impressive. Wat ik merk, hè, stammen zijn net sectes. Maar er zijn heel veel verschillende soorten stammen in deze wereld van Forbidden West en ook Zero Dawn. Maar er is wel zo'n respect naar elkaar, weet je wel. Nu zie je meerdere stammen bij elkaar. We zijn bondgenoten geworden. Respect wat ze uitdragen, dat is wel iets heel moois. Does it still hurt? It comes and goes. I try not to think about it. But its absence is always present for me. It's difficult to explain. I can't claim to understand. Only empathize. Then you have my thanks. Bro, we gaan die arm voor je fixen, ouwe. I should get going. I've got a long road ahead. Should you need reinforcements? Wacht nou maar tot je een arm hebt. I'll call you when I'm near the Zenith lab. We'll get what you need for that new arm of yours. Thank you, Aloy. Ik dacht heel even, met die uitroepteken boven zijn hoofd, dat hij er een einde aan ging maken. En ik schrok me dood. Ik dacht, hij ging zeggen, ik kan niet meer aan. Ik heb 1 arm, ik kan je niet helpen, ik ben er klaar mee. Verlos me uit mijn lijden, maar gelukkig vroeg hij om iets heel anders. Aloy, it's a long way to the coast. If you need to resupply en route, I suggest stopping in Fall's Edge. It's a lowland clan village southwest of the grove, in the heart of the jungle. Got it. Thanks for the advice. The garden. What Zoe's doing, I'll bet. Ja, dat is super cute. Ze heeft dit wat mooier gemaakt. Maar er is wel altijd sneeuw. Ja, echt waar. Er is altijd sneeuw hier. Dus ja, succes met je tuintje bouwen. Want we zitten precies op echt een koud punt. In ieder geval, jongens. Hier is dus blijkbaar een van de landgoden. Hier is een van de landgoden. In een kloof. En hier is een van de landgoden. Het is nog steeds best wel dicht bij Vlaklied. Maar ze zijn wel weg. Dus, ja, godzijdank heb ik wel gewoon... Even kijken, wat hebben we hier? Dus voor buidels en zo. Ik heb gelukkig wel gewoon kampvuren in de buurt, dus ik kan er gewoon heel makkelijk heen. Useful for making dyes. Hier, dit is de schrijn bij het meer. En voor me is de Rode Duinen. Ik ben benieuwd, man. Zullen het ook areas zijn waar we moeten vechten? Of is het puur helpen? Of is het... Die landgoden zijn best grote beesten. En puur omdat ze geïnfecteerd waren met een soort virus, gedroegen ze zich raar. Maar anders zijn het gewoon hele liefdevolle beesten en repareren ze de gewassen en de natuur. En inderdaad, hier is zo'n shrine.
been here before. But now I know what this place means to the Utaru. Zoek in het meer naar de landgod. En ik weet ook nog wel, wat is daar? Oud compartiment. Ik weet nog wel dat er toen snapma's waren. Maar ook echt veel, hè? Ik wil net zeggen, hoe leeft dat beest nog steeds, joh? Ik ben toen echt kapot gemaakt door snapma's hier. Ik dacht misschien kunnen springen, maar nee. Ja, ik ben niet toen zo snel mogelijk weggegaan, omdat ik dus echt kapot werd gemaakt, wat ik al zei. Oud compartiment. Oh, zie je? I can get them on my side now that the override's fixed. We better stay away from that snapmaw. Ach. I think the land god is underneath that rubble. Hij ligt al zo lang onder water. Oh. Dit is niet zo heel slim. Hoppa. Oké, wat kunnen we doen? Wat moeten we doen? Godzijdank kan ik heel lang onder water blijven. Ik heb gewoon alle tools. Dat is veel minder stress, gelukkig. Hierboven hebben we nog iets. Het is van de snapmaw. Onder water vind je sowieso altijd veel dingen. Veel dingen waar je normaal gesproken nooit bij kon. En dan moest je elke keer weer naar adem happen en zo.
er nu het water uitkomen of hoe werkt dit? Je ziet wel allemaal blauwe lampjes, maar hij doet nog niks. Ik denk dat hij rustig gaat herstarten en dan rustig het water uitkomt. Maar die geluiden van dat ding zijn al zelfs indrukwekkend onder water. Kan je nagaan. Oké, op naar de volgende. One down, two to go. Zoe, you there? I'm here, Aloy. Had to swim a bit, but I gave the reboot code to So. Ah, good. We used to celebrate So in the fall, at the beginning of the harvest, with wine made from elderflowers. When I was 12, I got tipsy on it and kissed a boy in the sage garden. How'd that go? He was so surprised he nearly fell into the mulch. It would be good to see So again, plowing the fields in the afternoon sun. All right then. I'll head to Plainsong and deliver the code to the land gods there. Oh shit, daar kunnen we niet op. Jawel. Oké, damn. In de Rode Duinen. Daar moet nog één van de landgoden zijn. En dan heb je nog daarachter, dat doen we sowieso met de fast travel. Wat een indrukwekkende game als je zo rondkijkt. Oh, trouwens, we hebben 5 skill points. Ik had het helemaal niet door, joh. Kijk, daar hebben we ook inderdaad die tallneck van de Rode Duinen. Dus we gaan via daarheen. En daarna fast travelen we naar dit punt. Oh, een metal flower. Oh my god. Is dat even fijn om de metal flower locaties gewoon zomaar te kunnen oppakken? Hier is ook zo'n kampje van de Utaru. Zie je het allemaal in de stijl van de Utaru? En hier zou een van de land gods moeten zijn. Hierbij een schuilplaat. Hij is een kloof ingelopen, geloof ik. Oh nee, die kloof was die andere. Two dead Utaru. In the land god shrine. So, I guess they were leaving offerings to the land god. That looks like something fried them. Whatever did it might still be around. There's the land god. But I'll have to deal with those machines before I install the reboot code. Hey, er vliegt hier een plantje heel hoog. I'll clear the data I have on plowhorns before I can override them.
Wow, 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 wow. I'm not giving up. Ja. Zo. Gaan we. Perfecto. Ja, ik was dus ergens achter gekomen. Hoe langer een scrapper scrapt. Ravager, perfect. Dus hoe langer een... Wat is het, een scrapper of een scavenger? Eén van de twee. Maar hoe langer die dat doet... Scavenger. Hoe minder loot er dus in die stapel ligt. Dus het is altijd goed om ze neer te halen. Time to install this code on that land god. Oh, ik had zijn wapen ook kunnen gebruiken, maar helaas. I should get to the land god and give it the code. Wat? Is dit nou een stormbird? Fuck off. Jongens, wat is dit voor missie? Nou. Oké, dit is perfect. Gaat hij ook nog landen een keertje of zegt hij van later? Oeh. Jij vindt hem niet leuk.
Yes. Hier was gewoon een bom nog, toch? Of is dat al kapot? Nee, dat is al kapot. Kijk. Gaan we. Afstandsschoten. Better. Woehoe, 525. Een Stormbird, hè? Wat een einde, jongen. Wat een einde van deze episode. Oh, hij raakte hem net niet. Weer niet. Wat een gek, jongen. Zo, hoppa, zo in poepetje. Ga maar lekker kapot, doeg. Kijk, de hele tijd 8 damage, perfect. Yeah, midday. Okay, let's get this code installed on that land god. Hoezo lag hier opeens een Stormbird? Waar kwam hij ook vandaan, die mafkees? I should install this code on that land god. Ja. Mag het nu wel? Kijk, we hebben er ook allemaal onderdelen van afgeschoten namelijk. En bij een Stormbird is dat niet niks. Vleugelstuurraketten. Ja, we hebben er echt wel wat van afgeschoten. Sorry, beest. Blijkbaar viel het reuze mee.
Blijkbaar vielen er reuzen mee. Oh, nog een vosje. Ja, dat arme ding werd gewoon vermoord midden in de actie met de Stormbird waarschijnlijk. Let's try this again. En nou doet hij het. Easy. Another land God dealt with. Hey, Zoe? Aloy, how goes it? I found T and installed the reboot code. Fitting then that I feel thankful. T's festival came in winter, when all the grain from the harvest was stored away. It was a season of gratitude, and all the children would receive gifts. The best was my first bow, made of yew, strung by my father. Well, he definitely taught you how to shoot well. That he did. There's one more thing. I found 2 of your people. Stormbird got them, but I took it down. Oh. I'll make sure someone retrieves their seed pouches, so they may return to the land. How are things on your end? Getting there. A few land gods to visit still. Okay. I'll call you when I'm done with the last one. Thank you, Aloy. Alsof ik die zaadjes niet kon ophalen bij die overledenen van haar stam. In ieder geval, voor mij is het tijd om de aflevering te eindigen. We zijn al meer dan een uurtje bezig. De Stormbird was ook voor mij een grote verrassing. Maar die hebben we gewoon neergehaald. Zelfs op deze difficulty. Ik ga jullie bedanken voor het kijken, het liken, de support op de episode. Hopelijk hebben jullie genoten. Maar natuurlijk, tot de volgende video.